Thank you for spreading this out. I'm sorry not to read my poems in English, and I write in this language that not a lot of people in the world understand. It's a bit that if I read the translation, I feel like an actor, and it might feel a bit like back to school, but if you all have 2 pages, it's fine. I will be reading 4 poems, and they're all a bit waterish, but it's all salt water, as to say. The first poem was an answer to a question, and I had 2 possibilities. It was from the Poetry International Festival in Rotterdam, and we could choose either everything to hide or nothing to hide. So I choose nothing to hide, but when I wrote the poem, maybe it was the opposite. Ik weet het. De zeespiegel brak en je handen konden niet anders dan werktuigelijk als graafmachines kommetjes maken. Elke schep die je omkieperde gleed terug tot op je voeten. Wie toch sprak van een huis, een schoorsteen en tafel. Je nagels groeven niets dan een platte etage in het zand. Ik weet nog hoe de grond trilde en jij stond te zwaaien met al die getatoeëerde vogels krijsend op je armen. Hoe lager stapelwolken hingen, hoe wilder golven. Je sleepte handenvol nat zand het brede strand over. De ruitenwissers van je ellebogen pluisterden de boom. Ik weet dat er zodra de wind stilt, je vogels tot rust komen. Je meegesleepte zeesterren vallen zacht van de wand. En ik weet hoe bleek je tenen die zich uiteenstrekken. Ik zie de schelpscherven tussen je tenen uitsteken. Het enige dat je kunt verbergen is je lichaam in het zand. Next poem is from a series, in Dutch it's called Legitimaties. My previous English translator called it IDs. And Francis Jones, who I'm happy to work with now, made it Tokens of Identity. It plays, you know, I'm from The Hague, and the known beach there is called Scheveningen, but there's a little village called Duindorp, village in the dunes, and it's just southwest of Scheveningen. And it's totally white, but it's very poor. So they managed somehow to stop the housing department and I was playing cards there with my father-in-law at the time, who was Ghanaian, and my brother-in-law, who was Nigerian, for a short time both. And we totally didn't care about what happened there. We just were playing cards and thought it's all in a poem. It gives a whole different dimension if I make this introduction or not, I know, but I just wanted to make a reference. It's legitimaties, or tokens of identity. Waar het om gaat is niets dan dat het ergens klopt. De mogelijkheid een onderdeel te zijn, te behoren tot een gezelschap, een verzameling. Mensen die zich omkleiden tussen de lage heggen en het prikkeldraad aan de tuinrand. Speelkaarten vallen op een handdoek in het zand. Het proviant onder lappen in een rieten mand. Een ingegraven fles van een distilleerbedrijf waar een van ons die dag heeft gewerkt. We rennen als iedereen naar de zee en weer terug, slaan schoenen uit op het voetpad, omhelzen wat in elk gesprek achterwege blijft bij het afscheid en weten ons troosteloos als in een tram de bestuurder zijn haltes afroept tegen zijn enige passagier. Third poem is from my new book Zog. It's called Wake, the foam behind the ship. It are in fact 11 sunsets in Ostend, where there used to be a ferry. There is no ferry anymore. It reminds me a bit of the Scheveningen from the 70s when I was young. And what I did was just observe very carefully the tide. And it's something I wanted to do all my life, to make a long poem where the totally existing of disticles, two-line stanzas, where one first line is like a wave coming to you, and the second line is like a wave coming back. It didn't really manage because it's sometimes it's just one line.
And my idea was that like that I could write about everything and you would still feel the sea rhythm. And I also feel that because I only write about the sea in here. So brandend, randen van de wolken, zeilend, melen als de wind aan zwel. Surfers op hun buik als drenkelingen. Hoe golven langs de strekdam trekken, hoe hun koppen vooruit steken. Hoe schuim op het zand wappert in de wind en loskomt en verder rolt. Hoe het schuim dat aanspoelt, het terugglijdend schuim verder duwt. Hoe een golf omslaat en pas daar een schuim maakt. Hoe het witte schuim van een nieuwe golf als een tong door bruin gedroogd schuim glijdt. Hoe het sopkolkt en tegen de bier aanslaat. Schuimkoppen die boven de strekdam komen. Regen die opspringt uit zee. To complete an older poem, it's called 18 September 1994, 18 September 1994. It's written on one day, and I've never written so much on one day. The date refers to the time that the monument in Peru for Walter Benjamin was erected, which would have been there in 1990, but it was not there in June 1993, but it was there in September 1994. It's a bit like 4 postcards sending home to the guy who took care of my cat. Alles wat ontstaan is, kan verdwijnen. Hoe op een hete dag een lange bank schaduw ontvangt van 7 lijfbangen. Hoe het zitvlak verklampt in aanraking met massief en ebenaardsteen. Hoe de tramontane de zeespiegel breekt en door indringend licht van een lange zon het wateroppervlak oppakt en ronddraait in orkanen geel, blauw, oker, zand, water. Hoogtevrees kan oplossen richtingloos. Zwanen die als vleermuizen duiken langs de steile rotswand achter de bank, waar het pad 3 bijen doorslingert, maar nog slechts naar Frankrijk wijst. Niets sterft vrijwillig in Portbou. Het meisje uit Aragon op het strand doet haar rok uit en loopt antilopig door de branding, terwijl haar leren tas een schrijfmap bewaart met ijzerwerk. Ze is hier alleen voor deze zondag die gelijk een naamloze geschiedenis is. Een lege sokkel op een stalen plateau. De voortuin van een verlaten douanepost. Een rots die haast wegglijdt in de zee. Geef het daar, kleurenblind benamingen, spel van tramontane, wind met kracht van hoge bergen, doet de rillen in de zon. Alles wat ontstaan is, kan verdwijnen. Het vrijheid verstrekking van penicilline en morfine. In de oude pensioenkamer staan 2 bedden tussen een muur van ziekte. Jij en ik, wie is mannelijk? Wat is mannelijkheid? Het schrapen van een mesje over de ontstoken keel, hoe het voelt te worden geschoren de laatste keer voor een feest waar je niet meer bij zal zijn. Of hoe een kind lachend zand gooit naar de zon. Vallen en pas schaamte bij het opstaan. Ook wat niet ontstaan is, kan verdwijnen. Zand, wortels, helmgras, sporen die er niet meer liepen. De inwoner die de reiziger nastaren, maar zijn vrienden niet geven. Een gang nog verstoord na het bouwen van een monument. Nu, als de tramontane aan je lichaam likt en jou in je bril oppikt die meevoert, waar de passage het kerkhof brengt tot aan de afgrond boven de branding, daar omtrent kan enkel een wijzing vinden. Hoe het hier komt? 50 jaar geleden. Zoiets vergeten is barbaars. Zelfs de verminking van een kunstwerk is een uiting van cultuur. Dit deed ik gewetenloos vandaag.